in een ouderwetse boerderijbiotoop vind je al ouderwetse huismiddeltjes. Die had ik van de wijk nodig, want ik had deze week een klets gevangen. Eerst redde ik nog enkel met van de Eremoei. Daarom pakte ik mijn eigen goed in. Een borstrok aan, door twee wollen truien over, twee wollen daarsen, mijn voeten in heet water en daarna twee paar wollen sokken aan. En ook nog een wollen nuzzek om mijn kont heen. En nog kost ik niet warm worden. En zo komt niet opwarm, dan weet je gelijk dat het niet goed zit waar. En ja hoor, toen kreeg een stem als een loge overslonden bas. Niet kan wauwelen of zingen valt voor mij niks niet mee waar. Dus ik heb gauw een juinkort gesneden en in een zaddoek om een keil gedraaid en daar mijn wollen dasen weer overheen gedaan. Ik heb mijn deur op slot gedraaid en zijn mijn bedstee onder een paar wollen dekens beginnen te braaien om een nieuwe borstrok. Je kent dat wel. Een vrouwenhand en een geitenstart die stond nooit stil waar. Nou had de motten toch in mijn shed gezeten. Dat kan dan heel naar draaikjes aan hechten waar. Ik kreeg het gewoon heet van. En toen kwam het los. Ik kreeg een loopneus van hier tot aan de bos. Man, ik wist niet dat er zoveel snot in één vrouwspersoon paast. Het waren ze dunne stranen en het liep in strooltjes mijn neus uit. Aan één stuk deur. Ik kon gewoon niet weer braaien aan mijn borstrok, omdat hij gewoon helemaal onderdroop. Dat druipen duurde gaat dit met een dag en een volle nacht. Snotlekkage. Ik moest er ook aan één stuk deur bij niezen. Het hielp al smergens om 5:30 op. Geen oog dicht gedaan maar. En kijkpot. Komt er iemand aan de deur? Ik loop naar buiten en ze vragen mij of Marie ook thuis is. Nou, dan weten jullie gelijk hoe ik eruit zag. Is een schim. En rochelen dat ik die gelijk een oude knar die 70 jaar pijp rookt. En hoesten, man, om bang af te worden. Nou, van dat gehoest worden goed koest. Ik kan ontstomen, maar anderen aan de kruien uit mijn hof, waar. Thym en rozemarijn, salie en pepermunt, je kent dat wel, hier. Zie je? En mijn borst en mijn rug insmeren met reuzel. En forse brandnetelsoep eten. Met veel juin en knoflof. Brandnetelen doen nu al het goed. Daar zit veel ijzer in. En allemaal ander goeie spul. Ze groeien overal. Nog groter zijn voor niks ook. Die je klets zal van mij niet winnen. Houdoe wat. In